Create autotekst. Cut en copy slaan beide informatie op de clipboard. Informatie die u opslaat op de clipboard gaat uiteindelijk verloren. Als u permanent informatie wilt opslaan voor hergebruik, gebruik autotekst. Autotekst slaat uw informatie permanent op voor toekomstig gebruik. Typ autotekst informatie wordt permanent opgeslagen. Selecteer autotekst informatie wordt permanent opgeslagen. Kies de Insert tab. Klik Quick Parts in de tekstgroep. Er verschijnt een menu. Klik op Save Selection to Quick Part Gallery. Het Create New Building Block dialoogvenster verschijnt. Microsoft Word suggereert een naam. Verander de naam door AT te typen in het naamveld. Klik op OK. Het dialoogvenster wordt gesloten. Klik ergens in het tekstgebied om de markering te verwijderen. Plaats de cursor tussen de zin die u net hebt getypt en de paragraafmarkering. Druk op de spatiebalk om een spatie toe te voegen. Typ AT. Druk op F3. Uw tekst luidt nu: autotekstinformatie wordt permanent opgeslagen. Autotekstinformatie wordt permanent opgeslagen. Wanneer u de tekst nodig hebt, typt u de naam, in dit geval AT, en drukt die vervolgens op F3.